maar, kom maar Jonke mee. Geef maar zo staan. Zo. Maar het is een hele grote kring. Kom maar jongens. Nou, we zijn hier bij ons op het terrein en hier zijn al je opdrachtjes. Hier zijn gewoon rondom. Om nou van je toch een beetje een boer en een boerin te maken, hebben we hele leuke boesdoeken. En dan doen we meestal bij de famkes om het hier en bij de jongens om de nek. Dus ik zeg, zie je maar een plakje en heel veel plezier. Hij spuit het nou. Even proeven waar de kogels in wat. Gevonden! Je doet niks. Jongens, we hebben al 2 gezocht. Die en daar. Ja. Dus we moeten nog 1 en dat is die. Is die wat leuk? Ja. En wat is er zo leuk om? Vertel mij dat eens. Omdat je opdrachten moet doen. Ja. Hoe heet die? Dat weet ik niet. Waar liep het die op? Die. Ja, op die, hè? Ik heb een olifant, maar volgens mij past die ook niet, hè? Nee, ik heb er 3 die er niet bij staan. Jerk nou dat jou een kaart hebt met een olifant? Ik heb een olifant. Maar ik denk net dat die past, hè? En die als jongen? Ga je mijn olifant zien? Nee. Oh, dat zou wel wat wezen. Ja, maar ik heb nog een konijn. En ik heb een dieren. Ik heb een muis. Ja, wat voor kaartjes haal je al, Jer? Ik heb een konijn. Ik heb een leeuw. En ik heb een tijger. Ja. Die heb ik alleen. Wesley, welke gaan we doen? Niks zeggen hoor. Oké, gaat u maar voelen. Gras. Hey. Alweer goed, is er nog niet af. Nou, dan gaan we moeilijker zoeken hoor. Oké. Dit moet je ook voelen. Wat zou dit zijn? Ik denk van een das. Waarom organiseren je hem deze dagen? We hebben in mei, juni hebben we hier het keeltjepaard en het kabouterpaard. En we doen dit vooral, de squalen die vinden het geweldig. En ik vooral voor de band, omdat die wat meer leren zelf hoe de boerderij, hoe de producten van de kool en de grijdenvogels, het roeken, het vielen. En ja, dus de maai wordt altijd graag een beroep van maken. Jongens, famkes, kan je me vertellen, waar komt de melk bij? Van de eier. Uit de eier van de koe. En wat kunnen we er al in mee? Wat kunnen we er al in mee doen? Wat kunnen we van melk maken? Wist je het? Doe. Dit. En wat is dat? Krijg je dat jongens ik? Krijg je dat jongens ik? Dit? Met die? Of krijg je deze? Witte de ben wel genoeg. Nou, ze weten heel soort natuurlijk, maar er zijn altijd vraagjes dat ze geen antwoord op hadden. Dus, maar ze weten wel een helft. Ze weten wel dat een ijskoop van melk maken wordt en zo. Dat, Nee, we hebben al ja. We hebben al de beker. Zet de bekers in model. Waar wil nou wat haar? Waar had nou geen yogi drinken gewoon? Waar is? Hoe snel ik met yogi hoor?